De oudste VVV van Nederland, die van Valkenburg, bestaat in februari 125 jaar. En het jubileum wordt volgend jaar in het hele land gevierd. In Museum Het Domein in Sittard werd vandaag de aftrap gegeven voor dat feestjaar. 22 februari 1885 werd in Valkenburg de eerste vereniging voor vreemdelingenverkeer geopend. Het is de oudste VVV van Nederland en zeer waarschijnlijk zelfs van heel Europa. Inmiddels zijn er 440 vestigingen in ons land, goed voor 15 miljoen klanten per jaar. Bij het 125-jarig jubileum wordt de komende tijd uitgebreid stilgestaan.
niet op te laten.